Hoe gaat het met je? Ja, gaat wel goed. Ik was vanochtend redelijk vroeg wakker, 6:30. Ik stond de hele tijd al vroeg op, omdat ik zaterdagochtend zo vroeg moest starten. En vanochtend daardoor ook dus vroeg wakker. Ja, en voelde me eigenlijk, nee, niet top natuurlijk, maar beter dan gisteren. En alweer een beetje hersteld. Hoe voelt dat lichaam aan nu? Ja, het heeft wel een flinke klappen gehad. Natuurlijk wel helemaal uitgeput. Maar weet je, het lichaam is ook wel dusdanig sterk en kan ik dusdanig herstellen dat het wel gaat. En natuurlijk heb ik spierpijn en natuurlijk kan ik nog niet heel makkelijk lopen. Maar het lopen dat gaat weer een beetje. Ik heb her en der een schuurplek. Maar, Ja, die je hebt gaat wel echt herstellen. schuurplekken op je arm. Wat is dat? Ja, dus ik heb natuurlijk een pak aan, maar een wetsuit voor meerdere dagen aanhouden en daarin bewegen. Dan ontkom je er niet aan dat het op sommige plekken wel wat gaat irriteren. Maar goed, als die paar schuurplekjes het enige is, dan valt het wel weer mee. Heb je al door wat je teweeggebracht hebt hier in deze provincie? Ja, het is wel hartverwarmend om. Weet je, vanochtend dan lees je wat berichten, je krijgt wat mee. Gisteren natuurlijk een heel vol plein. Ja, dat maakt me wel enorm blij. Weet je, het ging niet om dat ik 3 dagen zou zwemmen, maar het ging om iets gemeenschappelijks. Het ging om dat 40.000 Nederlanders per jaar aan kanker sterven. En dat dat niet eerlijk is en dat we daar met z'n allen iets aan kunnen doen. Maar misschien gaat het ook wel om het leven. Dat je doelen hebt en fantasieën en dat je daar heel hard voor kunt werken. Dat je er alles voor kunt geven en dat het soms wel lukt en soms ook niet. Nou ja, zover ik nu kan terugkijken en de berichten zie, is die boodschap wel redelijk overgekomen. Dat we dat met z'n allen zo massaal hebben kunnen beleven. En die steden en al mijn vrijwilligers, maar ook al die meezwemmers die zouden meedoen. En al die mensen in de steden en al die donateurs. Ja, vond ik natuurlijk waanzinnig. Als je dan zo zwemt, wat komt er bij je binnen? Je ziet of je hoort mensen, maar wat komt er binnen? Ja, best wel veel. En als sporter is dat best wel uniek bijna. Natuurlijk zei ik 10 jaar terug, dus precies 10 jaar geleden vandaag, dat ik Olympisch goud won in Peking. En natuurlijk krijg je dan de vraag, maar al die mensen die je aangemoedigd hebben, heb je daar nog hulp van gehad? En natuurlijk zeg je dan het gewenste antwoord dat het zo is. Terwijl 10 jaar terug ging het om mijn wedstrijd en mijn prestatie en was het heel intern gericht. Ik moest zo hard mogelijk zwemmen. En eigenlijk begon ik ook wel een beetje met die instelling, ook wel zaterdag. Weet je, ook al is er een soort van hoger doel. Weet je, mijn taak was zwemmen. Maar dan kom je in Snekel aan en dan zie je dat helemaal vol staan. En dan zie je mensen je toeschreeuwen. En dan heb ik me in die tocht ook wel steeds meer toegelaten dat het ook tijdens mijn tocht ook al mocht gaan over het samen doen. En ik merkte ook dat me dat hielp als je dan voorbij Eilst en voorbij Sloten en Sloten zo vol stond en zoveel mensen mij vooruit wilden schreeuwen. Ja, dat het ook voor mij echt letterlijk makkelijker maakte. Dat ik daar in mijn eentje in het water lag, maar dat we dat toch een soort van samen deden. Ja. Ik heb een aantal keren langs de kant gestaan en dat gevoel had je van er zijn zoveel mensen, maar het is ook zo eenzaam. Heb je het ook zo gevoeld? Ja, dus met momenten wel. Maar er waren zoveel mensen die me hielpen, die langs de kant stonden. Dus ja en nee. Ja, wat jij zegt, ik lag er in mijn eentje in het water. Maar we hebben allemaal samen gedaan. Zo is het. Dan even naar dat laatste stukje. Bart Lihiem, daar bleef je. Daar was je bewegingen aan het maken van jullie moeten draaien en filmen. En drinken zag ik iets van een beweging. Waar was je mee bezig daar? Want het was 3 kilometer voordat je ermee ophield. Toen leek het allemaal nog zo goed. Ja, dat inderdaad maar 3 kilometer daarvoor was, is wel gek. Want in mijn hoofd was dat stuk nog veel langer. Het tempo was er ook natuurlijk echt wel helemaal uit. Ja, in mijn hoofd heeft dat stukje van Bart Lehiem naar het moment van uitstappen heeft echt uren geduurd.
Maar ja, voor mij heb je inderdaad gelijk dat het maar een uur was. Ja, voordat we daar waren, merkten we al wel dat het heel erg zwaar was. En ook het tijdschema gaf aan dat ik sowieso niet op tijd in Leeuwarden zou zijn. Waar ik wel heel graag bij wou zijn. En ik was ook wel continu bezig. Van ja, weet je, het is iets. Het gaat niet om mij. Het gaat wel iets. Het gaat om iets samen doen. Het gaat om iets samen doen. En daarmee voor de kankerpatiënt geld inzamelen. En daarmee is het ook eerlijk dat je die twijfel deelt. En ik vind dat ook eerlijk. Weet je, daarom was ik ook zondagochtend dat ik ook zei, maar ik ben nu stuk. En dat was eigenlijk daar ook. En daarna hebben we volgens mij ook een filmpje gemaakt waarin ik ook heb gezegd, nou, ik zit er helemaal doorheen, ben hartstikke kapot. Maar ik ga er alles aan doen dat ik Dokkum ga halen. Ik wil ook Leeuwarden halen, maar iedereen begrijpt dat niet meer lukt. Want als ik in Dokkum ben, dan zal ik nooit meer op tijd terug zijn in Leeuwarden. En dan ben je in Barthlehiem en dan ben je aan het regisseren. Van jullie moeten dit filmen. Nou, dat was het plan, ja. Maar dat je je daar nog mee bezig hield. Ja, maar het was... Ik denk afgelopen dagen was het Maarten die zwom. Maar dat hogere doel heeft altijd meegespeeld. Dat hogere doel is altijd, hoe moeilijk je het ook had, in je hoofd blijven zitten. Nou, absoluut. Weet je, dus ik vind zwemmen... Ik beleef geen plezier aan 3 dagen zwemmen. Maar omdat ik heel goed begreep dat door het zwemmen uiteindelijk meer donaties komen en we daardoor de kankerpatiënt beter kunnen helpen, dat was de kern. Dat was ook de kern zondagochtend, waarbij ik zondagochtend eigenlijk al wist, ja, maar ik ga het niet halen. En of ik dan nu stop of straks in Franeker of in Harlingen of in Dokkum, maar ik ga het gewoon niet halen. Dat mijn vrouw zegt, maar Maarten, hoe verder jij komt, hoe meer aandacht, hoe meer jij de kankerpatiënt gaat helpen. Als jij nu stopt, dan heeft de kankerpatiënt helemaal niks aan. Maarten, je moet door. Je hebt het voor het hogere doel gedaan. Je wist, ik ga het niet halen. Maar ik denk dat de vaarten en de sloten in Friesland heel veel water erbij gekregen hebben. Vanwege al die tranen die de mensen hadden. Ik denk dat het wetterskip blij is dat de waterstand weer ietsje beter is. Dankjewel Maarten voor je fantastische prestatie en dat hoge doel, die 2,5 miljoen euro. Dankjewel.